Welkom nogmaals, deel 3 van het verbouwen van de zonne-etage. Onze BSO staat en we laten nu de ruimte ook een beetje zien. Mooi eigen vloer, licht van kleur, geschilderde etage. En we hebben hier de walk-in closet. Als je deze muur ziet, die was ooit dicht, die hebben we mooi laten uitzagen en in de ruimte erachter. Waar ook een cv-ketel opgeborgen is, daar hebben we de walk-in closet neergezet. Ik zal het licht gaan doen. Er zitten 4, 5, 6 schotjes aan het in het plafond. Die zijn dus ook gewoon dimbaar. Je ziet dat je daar een hele mooie lichte walk-in closet hebt. De walk-in closet loopt tot boven aan het plafond. Dus al je kussens, je grote dekbedden voor gasten die wij hebben gebruikt, breng je daar op. En hier zie je dus inderdaad dat de kast van boven tot onder al een voorgang is van pakken, kleding. Kleine overgreep is de deur. Kast van zij volledig op maat gemaakt met mooie vakken erin. En ik zal de camera even pakken om de walk-in closet gewoon even dichtbij te laten zien. En er komt ook een klein beetje beweging in de camera. Laten we nou de walk-in closet zien. Ik weet niet of het een beetje overkomt. Dit zijn de spots in het plafond. Aan de achterkant rookglas. Dat kom ik zelf in beeld. En ja, hier zie je dus ook nog de walk-in closet. Gevineerde deuren met een houtstructuur. Wilt u ook gaan renoveren, verbouwen? U kunt ons vinden op het internet onder www.aannemenInAmsterdam.nl. Dank u wel.